Goedemorgen, dames en heren, broeders en zusters. Ik nodig de zusters uit die in de keuken of buiten nog zitten. Neemt u allemaal plaats. Ya. En voordat we gaan beginnen, laten we eerst gaan bidden. Sebelum kita akan mulai, mari kita akan berdoa. Vader in de hemel, dank u wel, Heer, voor deze nieuwe dag. Bapak, terima kasih untuk hari yang baru. Dank u wel, Vader, voor uw leiding vanaf het begin tot het einde. Terima kasih Bapak Surgawi untuk pimpinanmu dari awal sampai akhir. Vader, dank u wel, Heer Jezus, Bapak, terima kasih Tuhan voor de adem dat wij elke dag van u mogen untuk ontvangen. nafas yang kau berikan. Vader, leid en ieder van ons hier, Heer. Dan pimpin ibadah ini Tuhan. We bidden, Heer, voor ieder die nog onderweg zijn. Dan bagi mereka yang masih dalam perjalanan, Ook zij, Heer, die via de livestreaming, Heer, ons volgen. juga saudara kami melalui live streaming, Dat we met z'n allen, Heer, mogen genieten, Heer, van uw aanwezigheid. sehingga kami dapat menikmati hadiratmu ya Tuhan. Vader, we heten u welkom, Heer. Dan kami undang kau hadiratmu ya Tuhan. Wees welkom, Vader, in ons midden. Hadiratmu di tengah-tengah kami, In Jezus' naam. di dalam nama Tuhan Yesus. Amen. Amin. Amin. Haleluya. Amen. Ik nodig u uit om op te staan. Mari Bapak Ibu kita bangkit berdiri. Haleluya. We zijn hier gekomen voor een ontmoeting met hem. Amen. Amin.
satu tujuan. Amin. Amen. Geef elkaar een hand en zeg je bent mooi vandaag. Hari itu sudah. Voor altijd. Amen. Halleluja, halleluja. Amen. Ziet er goed uit. Amen. Welkom, zuster Fanny. Is het niet dat de Heer onze kracht is? Amen. Halleluja. Bukankah Tuhan adalah kekuatan kita? Amin. Tuhanlah kekuatanku. Amen.
mijn kracht is, mijn Mari enige kita kracht. bilang kanan kiri, Tuhan adalah kekuatanku. Amin. Halleluja. Omdat, ik weet niet hoe uw toestand is, maar zeg gewoon, Heer, Hij is mijn kracht, Apapun mijn hoop. situasi kondisi saudara saat ini kita katakan Tuhan adalah kekuatan kita. Amin. Laat hij ons klaarmaken en Hem aanbidden. Mari kita akan menyembah Tuhan. Amin.
wij verhogen, wij eren onze Heer dat buitengewoon is. Elohim Yahweh Elohim Yahweh, yang telah membebaskan umat Israel die het volk Israël heeft bevrijd. dan juga telah menebus kami En u heeft ons ook, Heer, gezonden. dari segala kutuk dosa Ook u heeft ons bevrijd van elke yang vloek en elke melalui karya dari penebusan Tuhan kami Yesus Kristus. door het werk aan het kruis van onze Heer Jezus Christus. Betapa mulia besar Engkau ya Bapa. Hoe groot u bent, hoe Heer, verheerlijk u Dan bent. kami Heer. percaya pagi hari ini Kau juga ingin memberkati kami melalui firman. En wij geloven ook, Heer, dat u vandaag ons wil zegenen vanuit uw woord. Mari Kau berbicara melalui hamba-Mu bersama-sama dengan vertaler. Dat u, Heer, uw dienstknecht gebruikt, Heer, en ook voor de vertaler. Urapi setiap dari kami, Zalven ieder van ons, Heer. hati pikiran kami, Onze harten, maar ook onze gedachten. sehingga kami mendapatkan mana yang turun dari surga saat ini. Opdat wij de mana vanuit de hemel hier mogen ontvangen. Dan kami boleh mengerti akan rencana kehendak Engkau. En wij mogen begrijpen, Heer, de plan van u in ons leven. Tapi juga teman-teman saudara kami melalui streaming, Heer, wilt u ook een ieder zegenen via de livestreaming ons manapun mereka berada pagi hari ini Tuhan. waar men zich ook bevindt, Heer. Siang, bahkan menjelang sore malam hari. Ofwel, Heer, in de ochtend, de middag of de avond. Terima kasih Bapak Saudara kami. Dank u wel, Vader in de Kami hemel. siap untuk menerima firman-Mu. En wij zijn gereed klaar, Heer, om uw woord te mogen ontvangen. Dan demi nama Tuhan kami Yesus Kristus En kami enkel in de naam van onze Heer Jezus Christus berdoa dan berterima kasih. bidden wij, maar danken wij ook. Amin. Amen. Silakan duduk Bapak Ibu. Neem Shalom. plaats, broeders en zusters. Shalom. Selamat pagi. En goedemorgen. Menjelang siang di Rotterdam. En de ochtend hier in Rotterdam. Dan saudara dimanapun saudara berada, En waar men zich ook bevindt. selamat bergabung di ibadah GSK di Rotterdam. Welkom dat u hier bij de dienst van GSK in Rotterdam aanwezig wil zijn. Kita sudah masuk bulan yang baru Bapak En wij Ibu. zijn al binnen in het nieuwe maand. Minggu pertama. De eerste week Jadi van de sebentar maand. kita akan mengambil bagian di dalam perjamuan kudus. Dat houdt in dat wij deel mogen nemen aan de avondmaal. Bapak Ibu yang ada di rumah En boleh zij die thuis zich bevinden, juga mengambil bagian. u mag ook deel aannemen. Saudara boleh mempersiapkan crackers, roti atau U mag teh cracker, dan putih. brood of thee of water nemen. Dan sebelum kita masuk dalam sharing firman Tuhan, saya ingin ingatkan untuk minggu depan Bapak Ibu. Voordat ik verder ga met het woord, ik wil u daaraan herinneren dat volgende week zondag, Buat Bapak Ibu yang sering ikut streaming, minggu depan tidak ada streaming. voor hen die via de livestreaming ons elke zondag volgen, volgende week de 12e is dan geen livestreaming. Karena kita akan ibadah di ibadah Padang, jadi di park kita Ja, akan ibadah. want we houden de dienst, de familiedag houden we in het park. Familiedag De familiedag, jam 11 pagi en het wordt kita om 11 uur mulai gehouden. ibadah di sana. Dan hebben we daar, bij het park hebben we dan om 11 uur de dienst. Tapi de panitia familiedag. diharapkan setengah 10 sudah hadir ya. Ja, maar andere, de werkers, verwachten wij dus wel 9:30. Jadi saudara Bapak Ibu yang ingin ikut bantu kami, silakan. Voor hen die willen ons helpen, daarbij helpen, ondersteunen, Dan welkom. alamat Het adres, yaitu En dat Park is Rotterdam Park di Rotterdam. hoofdingangnya Kivitslaan Ja, namanya. de hoofdingang is dan de Kievitlaan. Kivitslaan. Jadi kalau Bapak Ibu naik mobil, Dus als u met de auto ya, komt, jadi cari Waze, Google, Kivitslaan, ada parkir di sini. ja, dan zoekt u via de Google Kievitslaan, daar is dan de plaats. Ya, jadi parkir depan Parkeren park, voor de park. tinggal jalan masuk. En dan is dan een kwestie van lopen de richting waar wij staan. Kalau Bapak Ibu Saudara membawa naik ke kendaraan umum, tram 8. En als u met het openbaar vervoer komt, dan gaat u dus met de bus atau tram, of met de tram, ja, met de tram 8. tram 8. Tram 8. Tapi saudara juga tolong nanti cari di Google apakah jalan. Ya, tadi saya juga dari Joe. Nggak jalan ya? Oh, ik hoorde dus van onze broeder Joe dat tram 8 die heeft iets waardoor dus niet komt bij de bestemming van de park. Ada apa alternatifnya? Wat is dan de alternatief? Metro en dan taxi en dan een stukje lopen. Oh, de Exit Ziekenhuis. De Oke. Dijkzijkhuis. Oké.
Ya, jadi nanti metro Dus de metro neemt u dan dan ziekenhuis. naar het ziekenhuis. Jadi jalan sedikit. Ya, Dus moet u jadi een stukje gaan lopen. Bapak Ibu juga saudara En ook u, boleh broeders en membawa satu zusters. introduksi, U mag satu introduksi. Ya. Ja, u mag één persoon meenemen. Een Ja. persoon meenemen. Jadi kita mengundang We nodigen teman-teman onze saudara vrienden yang en belum berjemaat. die nog niet voorzien zijn van een kerk. Ya, jadi saudara ini Dus familiedag. dit is een familiedag. Kita bersuka cita, Dat we verblijd zijn met elkaar. kita bersenang-senang di En dalam dat we Tuhan. Amin. plezier hebben in de Heer. Dan kita bakar-bakaran dalam Tuhan. En dan gaan we ook Apa yang dibakar? Dagingnya dibakar. ja, wat wordt dan geroosterd of de barbecue zet, dat is het vlees. Ya, amin Bapak Ibu. Amin. Jadi tolong dicatat ya. Dus vergeet het niet erop te zetten. 12 Juli 12 juli. kita familiedag di Park En Rotterdam het wordt Park Rotterdam. di depan Erasmus Ziekenhuis. Ja, Erasmus Ziekenhuis. Tegenover het ziekenhuis Erasmus Oke. Ziekenhuis. Baik Bapak Ibu, kita akan masuk dalam firman Tuhan We pagi gaan hari ini. het woord van God. Dan sebelum kita akan mengambil bagian di dalam perjamuan En voordat kudus, we deelnemen aan de avondmaal, mari kita sama-sama membuka firman laten wij Tuhan het woord van God lezen, Ja. openen. di dalam Lukas pasalnya yang ke-13 Bapak Ibu. Laten we lezen uit Lucas 13. Ya, Lukas pasal yang ke-13, Lucas 13. Injil Lukas, Bapak Ibu. Evangelie van Lucas. Ya, Lukas pasal yang ke-13 ayat yang ke-22. Lucas 13 vers 22. Ik ga het eerst in het Nederlands lezen. En daar staat geschreven, Lucas 13 vers 22. En hij trok door steden en dorpen heen, terwijl hij onderwijs gaf en op weg was naar Jeruzalem. En iemand zei tegen hem, Heere, zijn het weinigen die zalig worden? En hij zei tegen hen, strijd om binnen te gaan door de nauwe poort, want velen, zeg ik u, zullen proberen binnen te gaan en het niet kunnen. Helemaal voor 30? Ya, tot 30. Namelijk vanaf het ogenblik dat de Heere des huizes is opgestaan en de deur heeft gesloten, dan zult u beginnen buiten te staan en op de deur te kloppen en te zeggen, Heere, Heere, doe ons open. En hij zal antwoorden en tegen u zeggen, ik weet niet waar u vandaan komt. Dan zult u beginnen te zeggen, wij hebben in uw tegenwoordigheid gegeten en gedronken en u hebt in onze straten onderwijs gegeven. En hij zal zeggen, ik zeg u, ik weet niet waar u vandaan komt. Ga weg van mij, allen die ongerechtigheid bedrijven. Daar zal gejammerd zijn en tanden knassen, wanneer u Abraham, Isaac en Jacob en alle profeten in het koninkrijk van God zullen zien, maar u buiten geworpen. En daar zult u komen van oost en west, van noord en zuid. En zij zullen aan tafel gaan in het koninkrijk van God. En zie, er zijn laatsten die de eerste zullen zijn. En er zijn eerste die de laatste zullen zijn. Amin. Ya, saya harap Bapak Ibu pagi hari ini En ik hoop dat u alle broeders en zusters, bisa fokus kepada firman Tuhan. dat wij ons richten, focussen op het woord van Apa God. yang saya ingin sampaikan ini sangat penting. Want wat ik aan u ga straks doorgeven is zeer belangrijk, erg belangrijk. Jadi ayo kita ngambil momen sementara Dus laten wij een moment nemen untuk benar-benar om waarlijk memfokus ons te focussen. ya. Injil Het evangelie Lukas yang Lucas, di mana Tuhan Yesus sendiri waarin yang de Heer berbicara. Jezus zelf sprak. Ya, Tuhan Yesus sendiri yang En de Heer mengatakan, Jezus zei zelf yang berbicara en sprak mengenai jalan yang sesak. over een nauwe weg. Karena kita perlu ketahui Bapak Ibu, Opdat wij moeten weten, broeders en zusters, ya, yang membuat
supaya kita ini lebih lagi berwaspada. Waar maakt dat wij juist veel alerter juist alerter in zijn. Membuat kita harus lebih lagi berhati-hati En daarin meer voorzichtiger dan worden. sungguh-sungguh En waarlijk untuk mengikuti om de Heer te volgen. ya, dan melayani Tuhan Yesus. En maar ook te dienen de Heer Jezus. Ya. Untuk dimana kita lebih lagi berwaspada, Bapak En Ibu. waarin wij dus juist meer daar alert op zijn en Kita voorzichtig in zijn. berhati-hati bagaimana kita harus mengerjakan keselamatan kita dengan takut dan Dat gentar. wij voorzichtig en serieus in zijn om te jagen in onze behoudenis. Yaitu di mana Yesus mengatakan di dalam ayatnya yang ke-24, Met beven en angst. ya, En daar staat geschreven in vers 24. bahwa Yesus mengatakan kita harus berjuang untuk masuk melalui pintu yang sesat. Ja, en hier staat de strijd om binnen te gaan door de nauwe poort. Dan ayat ini, konteks dari ayat ini berbicara, En Bapak de Ibu, context van het woord dat zegt over ya, berbicara mengenai over siapa yang diselamatkan. wie behouden wordt of wie gered wordt. Ada amin, Bapak Ibu. Is er amen, broeders en zusters? Siapakah yang akan diselamatkan? Wie wordt gered? Memang Bapak Ibu, puji Tuhan, Prijs God, kita broeders en masih zusters. berada di dalam zaman Wij bevinden ons nog di in een mana tijd Allah, Tuhan Bapa kita, waar onze masih Vader in de membuka hemel, pintu anugerah. waarin hij zijn poort van genade heeft geopend. Anugerah Tuhan masih dicurahkan bagi semua umat manusia. Genade van God is nog gegeven aan ieder mens. Bahkan banyak orang yang dipanggil. Dat juist vele mensen geroepen zijn. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Kita ini termasuk orang-orang bilangan En di wij mana kita behoren terpanggil, Bapak Ibu. tot de groep dat wij geroepen zijn. Tetapi jangan lupa, De gekozenen. firman Tuhan juga mengingatkan kita Maar vergeet niet dat het woord van God ook ons aan bahwa herinnert. banyak juga yang tidak terpilih, Bapak. Dat er nog velen zijn die niet gekozen zijn. Ini yang menjadi masalahnya. En dit is het probleem. Ini yang menjadi tantangan bagi kita semua. En dit is dus voor ons, en ieder voor ons, een strijd. Bahwa keselamatan itu ada pertaruhannya, Bapak Ibu. Dat de behoudenis, daar is dus nog wel iets dat we voor moeten doen. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Pertaruhannya apa? En wat houdt dat in? Apa, Bapak Ibu? Wat is dat, broeders Kita en harus zusters? Wij moeten masuk binnengaan melalui pintu yang sesat. door het smalle deur. Ya, nauwe Een nauwe deur. port. Ja, Nauwe port kalau bahasa een nauwe poort. di dalam bahasa Belandanya. Pintu yang sesat. Een nauwe poort. Kita sebagai anak-anak Tuhan, Wij als kinderen van God, ya, Bapak Ibu, broeders en zusters. kita yang mengikuti jejak Yesus, Wij die de pad van de Heer Jezus volgen. kita ini adalah orang-orang yang sangat beruntung. Wij zijn mensen die juist geluk Bapak Ibu, saya mogen hebben. adalah orang-orang yang sangat diberkati. Wij zijn dus gezegende mensen. Diberkati dalam Tuhan. Gezegend in de Heer. Karena kita mempunyai Allah yang dahsyat. Want wij hebben een geweldige God. Ada 3 hal yang mulia En er zijn 3 dingen yang Allah lakukan de glorieuze dingen waarin God heeft gemaakt. bagi Gedaan. setiap orang Voor een ieder yang memberi respon die juist een respons, een reactie geeft dari karya penebusan Yesus di Golgota. van het werk van de Heer Jezus in Golgotha. Pertama, keselamatan, Bapak Ibu. Als eerste de behoudenis, ofwel de redding. Hal yang pertama, De eerste, hal mulia yang Allah lakukan, keselamatan. dat de Heer op zijn glorieuze manier heeft, dat is de Kita redding, de diberikan behoudenis. kelahiran baru, Bapak En Ibu. wij worden dus wedergeboren. Born again. Dus Kita wedergeboren. menjadi ciptaan baru di dalam Een Tuhan. nieuwe schepping in de Heer. Kita dijadikan anak-anak Allah. Dat wij kinderen van God mogen zijn. Luar biasa. Buitengewoon. Kita bisa menyebut Dat Allah wij mogen zeggen, God sebagai Bapa. als onze Vader. Luar biasa, Bapak. Buitengewoon. Ya.
kita dijadikan Dat wij anak-anaknya. kinderen van God mogen Yesus zijn. sebagai anak yang sulung, Jezus de anak yang enige terdekat geboren, kita, de oudste. kita adik-adik, En wij zijn, kita saudara-saudara. ja, dus Jezus is de oudste en wij zijn broers en zussen. Hal mulia yang Allah berikan Wat God, yang kedua yaitu en dat de tweede is, jika kita memberikan respon dat wanneer wij juist een respons daarin geven kepada karya penebusan Yesus aan adalah het werk van de Heer Jezus, kita dibaptis oleh Roh dat Kudus. wij gedoopt zijn in de Heilige Geest. Artinya kita ini dipenuhi oleh Roh Dat Allah betekent dat wij vervuld zijn met de Geest van God. sehingga tubuh kita ini dijadikan bait, Bapak Ibu. Dat onze lichaam een tempel mag zijn. Ruangan, rumah Een ruimte, een plek, een di huis mana Roh Allah tinggal. waarin de Geest van God verblijft. Amin, Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Makanya Yesus En mengatakan daarom zegt de Heer Allah Jezus itu ook, roh God adanya. is Geest. Siapa yang mau menyembah Dia Wie hem wil harus aanbidden, menyembah dalam roh die dan moet kebenaran. bidden in geest en waarheid. Bukan gedung ini, En Bapak Ibu. niet hier op deze plek, in deze gebouw. Bukan nama En GSKI-nya. niet de naam van GSKI. Ini Hier, tubuh onze lichaam. kita ini Wij, Allah tinggal. dat God hier verblijft. Makanya muliakanlah tubuhmu. En daarom Muliakan Allah verheerlijkt. dengan tubuhmu. Amin, Bapak Ibu. Verheerlijk God met jouw lichaam. Baptisan Roh Kudus. En de doop met de Heilige Kita Geest. dimaterai. Dat wordt wij dus, we worden Dari cap. gestempeld. Het wordt ons gestempeld. Dan yang ketiga yang En het mulia yang derde, Allah berikan Dat de yang Heer heeft, de glorie heeft gegeven. sedang Dat is, kita nanti-nantikan saat ini, en dat is waar wij dus nu ook op wachten. yaitu kedatangan Tuhan Yesus En yang dat is kedua. de komst van de Heer Jezus voor de tweede maal. Amin, Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Jadi pengharapan kita nih nggak Dus kosong, onze hoop is Iman niet kita ini leeg. nggak Onze geloof nggak abal-abalan, Bapak is Ibu. niet zomaar iets. Karena pengharapan kita Want ini onze hoop Yesus is de akan Heer datang kembali Jezus menjemput dat voor de tweede keer komt en ons ophaalt. mempelainya, Bapak Ibu. En dat Hij ons zal ons De bruid. ontmoeten. Ja, als bruid ons Kita akan ontmoeten. dijemput, diangkat. En dat wij als bruid worden ontmoet en ook gebracht. Betapa dahsyatnya Allah kita, Bapak Ibu. Hoe bijzonder onze God Amen. wel niet is. Amen. Amin, Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Sebenarnya apa sih yang Yesus maksudkan dengan pintu yang sesat? Wat bedoelt God eigenlijk met die smalle, nauwe poort? Apakah memang hanya sedikit orang saja Is het alleen omdat enkel mensen dat yang zijn? menerima dan memilih Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat? Ja, zijn het maar handjevol mensen die de redding en behoudenis van de Heer mogen ontvangen? Ya. Apa yang Yesus maksud dengan pintu yang sesat? Wat bedoelt de Heer Jezus met de smalle poort? Hanya sedikitkah orang yang sungguh-sungguh Zijn het maar een handjevol mensen die waarlijk mengikuti melayani Tuhan Yesus? de Heer Jezus volgen, maar ook dienen? Memang tidak ada statistik ya, Er is geen statistiek yang mencatat die zegt berapa orang Kristen yang lahir baru hoeveel christenen wedergeboren zijn. ya, di dalam di seluruh dunia lah pokoknya. Dan hebben we het over de hele wereld. Memang tidak ada En er is geen data-data berapa Data's. persen. hoeveel procenten zijn. Mungkin kalau saat ini kita cari AI mungkin En bisa misschien ketemu kali kunnen wij ini. dus met deze nieuwe moderne manier Berapa persentase. hoeveel percentage daarin wij kunnen vinden Tapi of kan zoeken. AI juga kan yang Maar bikin die manusia AI, juga kan. dat wordt dus ook door de Jadi mens dimasukin aja. ontworpen of gemaakt. Nah, memang nggak jelas berapa Het is- datanya berapa persen Ja, het is niet duidelijk, niet helder hoeveel procent er gaat manusia menjadi pengikut Tuhan Yesus. om de mensen die de Heer Jezus volgen. Apalagi mereka yang menjadi Kristen yang sejati. Laat staan de ware christenen. Ya, yang sudah pasti Wat wel zeker is, masih banyak orang dat er heel veel mensen tinggal di dunia die ini. hier verblijven, hier op aarde, Ya, mereka hidup men leeft dalam kegelapan. in de duisternis. Ya, mereka mentang-mentang menolak Yesus Dat zij weigeren de Heer Jezus te accepteren sebagai juru selamat. als hun eeuwige God. Ya,
Mereka benar-benar menentang Dat kebenaran zij firman. werkelijk het woord van God juist tegenhouden, niet accepteren. Masih banyak orang En er zijn nog heel veel yang mensen lebih percaya paranormal. die meer geloven in het paranormale. Banyak orang yang masih membaca setiap hari horoskop. En de horoscopen juist gaan lezen. Ya, daripada baca firman Dan Tuhan. dat zij het woord van God gaan lezen. Ini sangat menyedihkan, Bapak. En dit is heel triest. Ya, sangat sekali Het is waar, het is zeer fakta yang kita lihat het feit dat bahwa justru juist orang-orang Kristen sendiri, christenen, zelfs de christenen, ya, yang mungkin pakai kalung en salib, misschien zij een kruis Ja, als masih datang ketting ke gereja. dragen, die naar de kerk gaan. tapi pada kenyataannya mereka Maar wat bewijst dat men lebih bergantung dengan meer afhankelijk zijn kepintaran Van atau hal-hal yang intelligentie. lebih duniawi, Bapak. en meer van de wereldse dingen. Pintu sesat Het smalle, het nauwe poort, yang Yesus maksudkan ini wat de Heer adalah Jezus hiermee bedoelt is, yaitu di mana kehidupan, waarin het leven, ya, kehidupan orang-orang anak-anak Tuhan, ya, orang-orang percaya, leven van de gelovigen, van kinderen van God. kehidupan yang kadang-kadang Het leven dat soms, yang ada namanya rintangan, pergumulan, dat er strijd is, beproevingen zijn, masalah, problemen, ya, tantangan, ja, uitdagingen. itu yang dimaksud Bapak Ibu. Dat bedoelt men hierin. Bahwa kalau kita sudah menyebut Yesus sebagai Tuhan, Als wij toegeven en zeggen dat onze Heer, onze eeuwige Heer is, Tuhan itu Heer, de Heer, ya, kurios, Kurios, artinya dat betekent dia itu bosnya kita. dat Hij de baas is van Kita ons. ini hambanya. Wij zijn zijn dienstknecht. Amin Bapak Ibu. Amen, broers en Karena kita zusters. ini kan sudah ditebus Want wij zijn al bevrijd, verlost dan lunas dibayar. en al Amen. vrij gekocht. Makanya kita En daarom mengambil bagian setiap nemen wij elke. bulannya Bapak Ibu. Itu Elke bukan maand. suatu tradisi Het is atau geen traditie ya, sesuatu yang kita lakukan die wij, het is niet iets dat sebagai wij seremoni, als een ceremonie gaan ya, doen. upacara gereja. Ini Als dat hoort bij de kerk. sesuatu yang dimana kita mengingat Maar dit is iets waarin wij worden aan herinnerd. betapa mulianya penebusan Yesus Hoe di atas kayu salib. glorieus de Heer Jezus is aan het kruis. Dan bagaimana Yesus telah memberikan teladan hidup. En hoe de Heer Jezus het voorbeeld had gegeven van het leven 2000 tahun yang lalu, 2000 jaar geleden. bagaimana dia Hoe Hij mengosongkan dirinya, zichzelf had gegeven. kenosis. Kenosis. Ya, dia menanggalkan kemuliaannya. Hij Bapak Ibu. heeft zichzelf blootgelegd en zijn Yang heerlijkheid. tadinya dia punya hak, ya kan? Hij had er recht op. Ya, punya hak untuk Hij memakai had recht kuasa dari Bapa. om de macht en de kracht van zijn vader te gebruiken. Tapi sama sekali dia Maar hij heeft nggak mementingkan dirinya. het niet daar gebruik van gemaakt. Dia menanggalkan seluruhnya Hij heeft zichzelf demi helemaal blootgegeven. rencana dari Bapa di sorga. Enkel alleen voor zijn vader in de hemel. Mengembalikan kita Om ons terug te brengen ke mulai yang pertama. naar de oorspronkelijke plan. Kita diangkat, Dat dibalikan ke rancangan yang semula. Dat wij dus teruggebracht worden naar de oorspronkelijke plan. Dia En de Heer memberikan Jezus, caranya bagaimana. hij gebruikt dus zijn manier van hoe het moet. Dia memperlihatkan Hij laat het zien aan het ieder van sebagaimana ons. kita hidup In harusnya. hoe wij juist moeten gaan leven. Bahwa yang namanya rintangan, pergumulan, masalah, En dat- tantangan hidup, Ja, de namen van de uitdagingen, beproevingen, ya, problemen. sudah menjadi bagian Dat dari is al een deel. kita yang mengikuti jejaknya, Bapak Ja, Ibu. dat hoort al een deel van ons, wij die hem volgen, zijn stappen. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Iya kan? Toch? Kalau kita nama Kristen ya Als wij to be like Christ. Als wij ons noemen als christenen, dan is het To be zoals, like. ja, Seperti zoals Yesus. Jezus.
te zijn als Jezus. Kalau enggak ya udah En als dat niet saudara zo kasih is, nama lain jangan Kristen dong. ja, dan heeft het toch geen nut als u zegt dat u een christen bent. Ya, amin Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Ini Kristen-Kristen En dit zijn christen yang menamakan dirinya. die zichzelf noemt. Ya udah nggak usah Protestan, Katolik. Ja, dan heb ik niet over protestant, Apalagi katholiek sudah. of wat nog meer. Yang namanya Kristen ya to be like Christ. Als het gaat om christen, dan is het lijk als Christus. Dan Yesus sudah menunjukkan, En de Heer memperlihatkan. Jezus heeft het al laten zien. Ya. Dan itu juga nggak lepas dari hidup kita, En dat Bapak. is niet los van onze leven Amen. zelf. Amen. Amin Bapak Ibu. Amen. Kita ini masih menginjak bumi. Wij staan nog met beide voeten Kita hier op masih aarde. bernafas. Wij ademen nog de lucht. Bekerja, We werken nog. rumah tangga, We zijn, sekolah, ja, we hebben gezin, we volgen onderwijs. punya pelayanan, We hebben een jadi bediening. suami, jadi Een istri. man of een vrouw te zijn. Als functie, als Yang man of namanya vrouw. juga hidup, En het is nou eenmaal het leven. pastilah ada tantangan, Dan is er zeker wel ada beproevingen. pergumulan, Er is een strijd. ada tantangan, En er zijn uitdagingen. ada masalah. Er zijn problemen. Amin. Amen. Saya teringat Pak Eras En ik denk nog aan onze Erasmus. selalu mengatakan, En die zei altijd, di hidup ini hanya ada 3 hal saja. hier in onze leven zijn er maar 3 dingen. Iya. Dia katakan En hij zei, berkali-kali. Nggak tahu Elke kalau keer saudara pernah ik mengikutinya. weet niet of u zijn preken wel eens Dalam voor. hidup hanya 3 hal. In onze leven zijn er 3 dingen. Masalah, Problemen, sakit penyakit, ziektes menjadi tua dan mati. en oud worden en uiteindelijk komen te sterven. Udah, sakmat saudara. Schaakmat. Amin Bapak Ibu. Amen. Hah? 3 hal. 3 dingen. Nggak banyak-banyak. En er zijn niet meer dan 3. Iya kan? Toch? Selama kita hidup tidak akan pernah luput Zolang wij nog leven, zullen wij niet los zijn van dari segala macam cobaan Bapak van Ibu. alle beproevingen, uitdagingen. Ya. Tuhan kita pun juga. Ook geldt het voor Dicobai. onze Heer, die ook beproeft het. Yesus aja Zelfs de Heer dicobai, Jezus Bapak werd Ibu. ook uitgedaagd, beproefd. Anak Allah tunggal. De enige geboren zoon. Ya. Apalagi kita Laat staan wij, yang dari mulanya sudah vanaf het begin al. mewarisi dosa-dosa dari orang tua kita. Hebben wij al van onze overgrootouders, hebben wij al die zonden. Ya, kita ini masih mewarisi walaupun kita sudah lunas dibayar, Ook al, ditebus. ondanks dat wij van onze overgrootouders al die zonden hebben Ja. meegenomen, Namanya ook al worden we al verlost, bevrijd van onze zonden. yang namanya zondige natuur, Ja, als het eenmaal heet de zondige natuur. yang namanya kodrat dosa, De zondige Bapak Ibu, natuur, broeders en itu zusters, masih lekat Die di hati, die zit nog vastgeplakt di jiwa kita, in onze ziel. yang namanya En het heet kodrat dosa itu manusia lama, daging onze kita. oude mens, onze vlees. Ya. Makanya kan kalau En Paulus mengatakan, daarom zei Paulus ook, dari dalamnya saya ingin mengikuti ik verlang vanuit mijn kehendak diepste verlangen, wil ik de dagingku wil ini van God volgen, maar mijn masih vlees, mengrongrong. die valt mij nog aan of volgt mij nog. Tapi puji Tuhan, Maar prijs God, dia diberikan duri dalam dagingnya. hem is gegeven een doorn in zijn vlees. Artinya Dat betekent dia hidup dat hij oleh leeft karena anugerah cukup. door de genade. Cukup Dat is anugerah. voldoende, genade. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Ya, yang namanya juga hidup Bapak Ibu. En het heet nou eenmaal het leven. Ya. Apalagi kita yang hidup keras di sini. Laat di staan wij tempat. die hier in Europa nogal, Yang kira enak di Belanda. Ja. We leven, het is een harde wereld waarin wij als Europeanen leven. En denk niet, broeders en zusters, Saudara yang di Indonesia, in Indonesië,
Wah enak ya di Eropa ya, Dat di Belanda. het hier in Nederland, in Europa, heel fijn is, goed is. Sama aja sih saya. Hetzelfde, volgens mij is hetzelfde overal. Sama kan? Hetzelfde toch? Kalau di Indonesia kan kita In pikir, Indonesië denken wij, di sana enak, oh daar is het fijn. terjamin. Ja. Oke, memang begitu. Kita di sini ada semua. Wij hier in Nederland, wij zijn voorzien van alles. Ya, ada atap, We hebben een dak boven ons hoofd, we zijn voorzien van werk. kesehatan De dijamin, gezondheid van ons wordt verzekerd. obat-obatan, De medicaties, ya, semua alles canggih. is modern. Ya, kita bisa hidup Wij kunnen leven, panjang, we lama. kunnen lang leven, Tapi jangan lupa, maar vergeet niet, hidup panjang kita di sini onze leven dat zo lang berarti is, dat penderitaan juga betekent, panjang. als we een lang leven hebben, dat betekent ook dat we lang moeten gaan lijden. Menderita juga lama. Ook het lijden is heel lang. Di Indonesia In rata-rata Indonesia, cuma sampai 60 tahun meninggal. Rata-rata ya. Ja, ongeveer Nggak 60. semuanya. Ya. Niet iedereen. Gemiddeld 60 Ja, jaar. 60 jaar gemiddeld. Dan is in Indonesië, dan zijn ze allemaal al bijna iedereen Dipanggil Tuhan. door de Heer geroepen. Ya. Berarti Dat game betekent, over. het is game over. Enggak menderita lagi. Dan betekent dat men die persoon dan niet Tapi meer kok kita di sini, lijden. Maar wij die hier zijn, masih gitu-gitu 80, 90, ja, 100. dan gaan we al helemaal denken aan de leeftijd meer dan 60, boven 70, 80. Tapi jalan udah susah. En het lopen is dan heel moeilijk. Menderita nggak Bapak Ibu? Is dat dan lijden? Hebben we het dan over lijden, broeders en zusters? Ini juga kadang-kadang saya naik En tangga, soms als ik dan de trap op moet lopen, lututnya tambah ja, dan is mijn knie, sakit. dan wordt het steeds meer pijnlijker. Iya saudara. Aduh, ini udah gejala-gejala saudara. Ja, dit zijn allemaal van die tekenen Minum vitamin. dat we dus ook meer vitamine moeten innemen. Yang namanya juga hidup. Het heet nou eenmaal het leven. Ya, pasti ada tantangan, En er pergumulan, zijn zeker wel de uitdagingen, beproevingen, ada rintangan, er zijn masalah. problemen, beproevingen, Ja. uitdagingen. Tidak ada satupun kita yang luput Er dari is niemand cobaan-cobaan hidup. van ons die los kunnen zijn van de beproevingen, uitdagingen. Cuma walaupun banyak tantangan, Maar ondanks dat er ook al vele masih banyak uitdagingen, masalah dalam kehidupan kita. problemen in onze leven, Ingat Bapak Ibu, weet broeders kita en masih punya zusters, Tuhan. wij hebben nog onze God, onze Heer. Amen. Kita masih punya Wij hebben Elohim nog Yahweh, Elohim Yahweh. Allah yang dahsyat. Een God dat zou bijzonder zijn, Dan buitengewoon. kita percaya En wij bahwa geloven Tuhan tidak akan meninggalkan dat kita. God nooit ons zal verlaten. Tuhan tidak akan membiarkan God kita zal ons nooit jatuh tergeletak. laten vallen. Ini yang dikatakan anugerah En Bapak Ibu. hier hebben we dan over genade. Bahwa kita masih Dat diberikan wij kesempatan setiap Wij hari, elke dag de gelegenheid hebben gekregen, ya, supaya kita zodat ini wij ayo masuk di dalam te mogen binnengaan jalan in yang het sesak itu. in dat smalle, nauwe poort. Ya, kita dibawa Tuhan proses God brengt ons dus in die proces, supaya kita zodat ada wij perubahan Bapak die Ibu verandering hebben dalam menghadapi kehidupan ini in het leven van ons. dengan segala tantangan, dalam segala rintangan, pergumulan Al apapun die juga. uitdagingen, problemen en zorgen. Firman Tuhan mengajarkan Het kita woord van God leert bahwa ons kita harus dapat mengatakan dat wij moeten zeggen, segala perkara dapat kutanggung in alles ben ik in staat en kan ik het di doen. dalam Yesus yang In de memberikan Heer kita Jezus, kekuatan. die mij de kracht geeft. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Itu yang harus kita ucapkan. Dat Bapak is Ibu. wat wij moeten gaan uitspreken. Kita harus Wij moeten mengatakannya zeggen kepada diri kita. tot onszelf, Ini musuh terbesar ini. dit is onze grootste vijand. Musuhnya ya Ivan. En de vijand is dus, ik koos. Ya. Musuh saya bukan D, Mijn bukan vijand Rudy, is niet broeder D, broeder Rudy, ya. Bukan Pak Henry, of niet broeder Henry. saudara-saudara saya. Dit zijn mijn families. Tapi musuhnya ya Ivan. Maar de vijand is
Makanya saya juga pun En belajar daarom ik zelf moet ook gaan untuk dapat leren mengatakan om te kunnen zeggen bahwa segala perkara, dat alles, segala peristiwa, alle kejadian de gebeurtenissen, dapat aku lewati, die kan ik alles doorheen dapat staan. aku tanggung En dat ik het kan dragen di dalam Yesus in de Heer Jezus. yang memberikan kekuatan, Die mij de kracht geeft. yang memberikan Die mij terus penghiburan, de troost geeft. ya, yang memberikan Die semangat, mij de enthousiasme Amen, Bapak geeft. Ibu. Amen, broeders yang en memberikan zusters. spirit Die mij de spirit geeft. untuk tetap Om melangkah. steeds weer die stappen te kunnen nemen. De stappen te kunnen nemen. Begitupun juga kalau kita Zo mau is het ook wanneer wij, als wij willen. masuk melewati pintu yang sesat, Zo is het ook wanneer wij willen binnengaan in die nauwe poort. di mana hanya sedikit saja orang yang mau melewatinya. Waarin dus maar een handjevol mensen daar doorheen willen gaan. Nah, kalau kita mau memasuki jalan yang sesat, En als wij door die smalle poort erin willen gaan, door erheen in, saudara Bapak Ibu, kita harus broers en mengandalkan, zusters, dan moeten wij. kita harus mengandalkan Yesus. Dan Tuhan. moeten wij juist de Heer Jezus daar Jangan mengandalkan kepandaian kekuatan kita, Bapak en Ibu. niet met onze eigen kracht daarin gaan. Jangan datang ke orang, En kom niet naar een persoon, Tapi bawa naar ke iemand Jezus, anders, ke maar Tuhan. breng naar de Heer Jezus. ya kita bawa di bawah kaki Tuhan. Wij brengen het aan de voeten van de Heer. Kita minta, En wij vragen. kita berdialog. En we gaan een dialoog houden. Amin Bapak Ibu. Amen, broers en Dialog zusters. artinya doa. En dialoog betekent bidden. Bukan hanya minta-minta. En het is niet alleen maar vragen. Tuhan lebih tahu kok Bapak Ibu. Want God Lebih weet, tahu. Hij weet meer. Ya, apa yang kita perlukan. Wat kita wij butuhkan. nodig hebben. Burung di udara De vogels, diberikan makan. de Amin. vogels in de lucht, die zijn voorzien van eten, voedsel. Bunga di padang didandangi En sama Tuhan. de bloemen op het veld, die wordt door de Heer ook daarin verzorgd. Apalagi Laat staan. kita semua yang ada di Wij sini. allen die hier aanwezig zijn. Ibu-ibu yang ada di sini De vrouwen die hier aanwezig zijn, udah pasti dat is zeker. secara natuur didandani sama Tuhan. Amin. Natuur worden zij dus door de Heer mooi gemaakt. Amin Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Jangan sampai gara-gara En masalah, het moet niet zo zijn, juist door problemen gara-gara pergumulan en hidup, door de strijd in onze leven, gara-gara keindahan dunia, door het mooie dingen hier op aarde, kebodohan kita, of Bapak Ibu, onze eigen dwaasheid, kita memilih jalan yang luas, yang lebar. nemen wij of kiezen wij voor de brede weg. Sering halnya kita, En Bapak Ibu, vaak, broeders en sesudah zusters, kita mengikuti Tuhan Yesus, wanneer wij de Heer Jezus al hebben gevolgd, pasti keluhannya dan zal het zeker wel dat wij dan tijdens onze mopperen, sebelum saya menjadi orang Kristen, dan zeggen wij, nou, voordat ik christen sebelum was, saya sebelum lahir baru, voordat ik wedergeboren was, sebelum saya mengakui Yesus sebagai Tuhan, voordat ik toegaf dat de sebagai juru Heer selamat, mijn eeuwige God is, mijn redder is. kayaknya kok dulu saya ini jalannya, hidupnya kok lebih lancar. Lijkt wel of mijn leven toen juist heel goed Pernah liep. nggak gitu saudara? Is het wel eens dat u daarover dacht? Kok malah tambah sulit ya? Ja, het lijkt wel of het steeds Datang ke moeilijker wordt. gereja ini Ja, dat we hier naar de kerk moeten komen. dimarah-marahin terus. En dan wordt steeds mensen die boos steeds worden op mij. Saudara ke GSKI, Ja, u gaat naar GSKI. ya, kalau nggak nangkep, En als u niet ontvangt of begrijpt panggilan dari de roeping tujuan dari en gereja ini, het doel van deze gemeente van GSKI, saudara nanti bisa jadi step loh, saudara. dan wordt u, broeders en zusters, dan wordt u juist Step, saudara, stepen. Oh, stuip. Dan krijgt u een stuip. Stuiptrekkingen. Zo kayak anak-anak kecil yang masih Zoals baby. kinderen, zoals baby's. Dulu kita salah satu dari Ja, anak kita, een van onze karena neven. dia suhunya panasnya Omdat hij dus, hij had de hoge, toen was hij nog klein. een van onze kinderen, 38, 39 graden sempat step gitu, 38 graden panas stuip. badannya. Ja, het was
gitu ya kan. Was warme koorts, Sebenarnya sih gampang oogkoorts. aja tinggal masukin paracetamol udah, ya kan? Eigenlijk heel simpel, een paracetamol Nah, erin. saudara, kita di sini di gereja ini, Wij, hier broeders en zusters, in deze gemeentekerk, kita memang diajarinya begitu, saudara. het wordt ons dus wel Dididik. geleerd. Ja. Het wordt ons opgevoed. Dididik Opgevoed untuk dimana kita om mengetahui kebenaran. te weten over de waarheid van het Gerejanya woord. namanya suara kebenaran. En daarom heet ook de gemeente heet dus ook de waarheid van het woord. Ya, jadi di sini Bapak Ibu kita En daarom belajar, hier kita dididik, worden wij tapi opgevoed tidak hanya menjadi teori. en dat het niet alleen de theorie blijft. Karena percuma. Want het heeft geen nut. Ya, kita hanya mengetahui. Dat we alleen maar weten, de Oh, kennis ya, hebben. Pak Ivan tiap minggunya Ook bij Ivan elke zondag diingatin, wordt ons aan herinnerd, worden opgevoed. Tapi yang lebih tantangannya Maar wat juist meer mempraktekannya Bapak Ibu. belangrijk is dat wij in de praktijk gaan brengen. Bagaimana kita mengimplementasikan Hoe di dalam wij hidup kita sehari-hari. Het Amen. woord van God juist in onze dagelijks leven toepassen. Ngomongin aja sih gampang. Als we het alleen gaan het zeggen uit onze mond komen, dan is het Semua heel orang bisa makkelijk. belajar Mensen kunnen juist gaan leren menghafal Alkitab. en de Bijbel, hoofdstukken van de Bijbel uit de hoofd leren. Dan habis itu nanti udah tinggal khotbah. En dan daarna kan men dan het woord dan gaan brengen. Tapi kalau dijalanin Bapak Ibu, Maar als je juist daarin, dipraktekannya, Ja. waduh, maar als daar juist dit in praktijk gaat brengen, het woord van ya, God, itu bisa jatuh bangun. dan kan dat dus met vallen en opstaan gebeuren. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en Ja. zusters. Saudara mau menjalani? Wilt u die pad gaan bewandelen? Nggak ada yang jalan. Er is geen, Ya nggak apa-apa saudara. geeft niet. Ya nggak apa-apa. Geeft Berarti niet. saudara Dat orang betekent yang normal semua. dat u normaal, Normal, normaal. tapi nanti mau dibawa ke abnormal. Maar Amin. Ya. tot nu toe bent u normaal, Sudah normaal? maar men wordt gebracht naar het abnormale. Nanti dibawa ke abnormal. Dus dat wordt op den duur naar het abnormale gebracht. Amen, Maar dat Bapak Ibu. geeft niet. Amen. Amen, broeders en zusters. Ya. Kalau kita mengeluh setiap hari, Als we elke keer maar gaan klagen of mopperen, kadang-kadang memang begitu Bapak Ibu ya. en soms is het ook zo. Nah, bangsa Israel itu juga Het sama. volk Israël is hetzelfde. Mereka udah melihat mujizat, Zij hebben al de wonderen gezien mereka nyebrang laut, en dat zij gingen oversteken en de zee gingen oversteken, diuber-uber sama Farao, gejaagd door Farao lolos masuk Vrij. tanah perjanjian. en uiteindelijk in beloofde land te komen. Sama perjalanan mereka di padang gurun, En ook zelfs de weg in de woestijn. masih akan makanan minuman. Dat zelfs in de woestijn dat ze voorzien zijn van eten en drinken, van voedsel. Mereka belum ada GPS, belum ada TomTom, belum Ja, ada ze hadden Waze, dus geen wees- of wegwijsdingen. belum ada Google. Ze hadden waren nog niet voorzien van Tapi Google. Tuhan memberikan awan, Maar God gaf hen dus een rook, ya awan, bolak, ja, een supaya wolk, mereka ngikutin awan. Oh, zodat ya, zij die wolk dus konden volgen. kanan ada di sana. Ja, Sphinx, daar is het. Kanaan is daar. Ya, terus kalau malam, En in de avond, ya kan gelap itu di woestijn. ja, in de woestijn is het heel donker. Tuhan memberikan cahaya. Gaf God dus juist dat er een Api, licht, kayak sebagai api. vuur, als een soort vuur. Ya, itu aduh mujizat. Ja, wonderen. Mereka melihat setiap Dat hari. zij elke dag dagelijks konden zien of Tapi mochten toch zien. banyak sekali yang mengeluh kepada Tuhan. Ondanks dat waren vele mensen klaagden tot Ya, God. banyak orang yang Vele mensen akhirnya die oleh karena uiteindelijk, keluh resah mereka mengeluh terus. omdat zij steeds maar gingen klagen en mopperen, Banyak dari mereka yang akhirnya tidak masuk di tanah velen perjanjian. van hen die alleen maar klagen en mopperen, waren ook zij die dus niet in de belofte land zijn Karena binnengekomen. keluhan mereka itu Opdat hun mopperen en membuat hati klagen, Allah itu dat zorgde dus voor het menjadi hart van God. gusar, menjadi Dat marah. het juist zorgde dat Gods hart juist boos werd.
Ya, ini apa-apaan sih? Ja, wat is dit? Udah ditebus, Ja. udah melihat mujizat, Ze zijn al bevrijd, ze hebben al wonderen, ik heb ze al wonderen tapi laten zien. masih aja Maar mengeluh. dan nog blijven ze mopperen en zeuren. Bilangnya ke Musa, En ze zeiden dus tegen Mozes, apakah tidak ada kuburan di Mesir? is er dan geen graf hier in de woestijn? Sehingga kami harus mati dikubur di padang gurun. Opdat wij dus, als wij komen te sterven, daar begraven worden in die woestijn. Itu kan, saudara, Dat is toch iets, broeders en zusters. pelecehan kepada Tuhan. Ja, dat is juist een belediging voor God. Ya. Itu kan sesuatu hal yang dimana Dat is juist Aduh. iets waarin, kalau jadi anakku buat tampar, buat gaplok, saudara. als ik was, dan zou ik ze een paar klappen gaan uitdelen. Iya kan, Bapak Ibu. Tapi memang akhirnya tidak sedikit akhirnya banyak orang yang tidak masuk ke Kanaan, ya. Uiteindelijk blijkt het dus dat nog vele mensen dus niet in die beloofde land zijn binnengekomen. Nah, ini juga sebagai peringatan bagi kita, En Bapak dat Ibu. geldt ook voor ons als herinnering. Ya. Peringatan bagi kita. Herinnering voor ons, voor ieder van ons. Tanah perjanjian Kanaan Het beloofde land Kanaan bagi bangsa Israel. voor het volk Israël. Kita ini En wij, bagi kita voor langit ons, baru, bumi baru. is het nieuwe hemel en nieuwe aarde. Ya. Kanaan surgawi, Hemelse Kanaan. Yerusalem baru. Het nieuwe Jeruzalem. Nah, kita ini saat En ini sedang wij, digiring. wij gaan al naar die richting. Of we gaan naar Lagi die digiring richting. sama Tuhan. We worden door de Heer al in die richting meegenomen. Amen. Melalui padang gurun kita. Door onze eigen woestijn. Ya. Padang gurun kita. Onze woestijn. Yaitu pintu sesat. En dat is die smalle, nauwe poort. Pergumulan, Dat tantangan, de rintangan. strijd, uitdagingen, masalah. de worstelingen, de problemen. Ya. Memang kalau kita lihat pintu yang lebar, En als wij, het is dat wij zien die wijde poort of Ja. weg. memang enak kelihatannya. Ja, dat ziet er wel goed uit. Gampang, comfortabel. En het ziet er comfortabel, makkelijker uit. Memang gak ada orang yang mau menderita. Nggak En er ada. is Bapak. niemand die wil gaan lijden. Er is niemand die wil gaan lijden. Pasti daging kita En het berontak. zal zeker zijn dat onze vlees, die zal dan in strijd Daripada gaan. baca firman, Dan dat we het woord van God gaan lezen. udah mendingan scroll. Ja, kan je beter gaan scrollen op je mobiel. Bisa setengah jam, 1 Ja, dan jam. kan je een uur, een half uur, Iya kan? 2 uur. Daripada berlutut di Dan bawah kaki dat je Tuhan. gaat knielen voor Gods Apalagi aangezicht. bangun pagi. Laat staan als we het hebben, laten we het hebben over ochtend, opstaan in de ochtend. Cuma anehnya Maar wat raar is, kalau bola jam 3 pagi bisa dat als om 3 tetap uur bangun Bapak Ibu. het voetbal, Ya, dibela-belain nonton Verstappen. ja, en dan Max gaat, of die van Verstappen dan gaat volgen op televisie. Ya, memang nggak ada orang yang mau menderita. Er is niemand die wil gaan lijden. Tapi mau nggak mau, Maar saudara, of we nou willen of saya harus niet, katakan ik moet tegen u bahwa zeggen Injil tanpa penderitaan itu bukan dat Injil. evangelie zonder lijden, dan hebben we Bukan dan Injil, is het Bapak Ibu. geen evangelie. Amin. Amen. Ya. Penderitaan itu Het lijden udah satu paket. is één pakket. Kalau kita kayak ke FC, kita minta paket apa? Als wij naar KFC gaan, dan vragen, wat voor pakket vragen we dan? Menu, Wat voor isinya menu? Wat houdt die patat, menu in? Coca-Cola, Patat, cola. jagung, ayam. Ja, Pakket. en dat is één pakket dus, ja. Amin, Bapak Ibu. Kip en mais. Ya. Di Injil pun juga sama. Zo is het ook hetzelfde als het Apa evangelie. itu paketnya, Pak Ivan? Wat is het pakket dan, Pak Ivan? Tantangan, rintangan, masalah, Ja, dat zijn pergumulan. de problemen, de zorgen, de Amin, Bapak Ibu. uitdagingen. Amen, broeders en Ya. zusters. Saudara, saat ini kita harus memilih mau jalan yang sesat, jalan yang lebar. Ja, wij hebben dus nu die keuze. Willen wij de nauwe deur of willen wij de brede Jalan deur? lebar memang aman, Ja, de wijde weg, dat is juist comfortabel. nyaman, Dat is comfortabel. ya.
tapi semuanya itu akan menuju kebinasaan, Bapak. Dat wijde weg, dat is juist uiteindelijk naar de dood. Artinya kita akan dijauhkan dari hadirat Tuhan. Betekent dat we ons verre zullen gehouden worden van de aanwezigheid Seperti van God. Yesus mengingatkan di ayat yang ke-27. Zoals de Heer Jezus ons heeft aan herinnerd in vers 27. Tetapi ia akan berkata kepadamu, aku tidak tahu dari mana kamu datang. Enyahlah dari hadapanku, hai kamu sekalian yang melakukan kejahatan. Vers 27. En hij zal zeggen, ik zeg u, ik weet niet waar u vandaan komt. Ga weg van mij, allen die ongerechtigheid bedrijven. Orang-orang yang jahat tahu siapa, saudara? Weet u wie zij die juist Orang-orang yang jahat slechte mensen zijn? itu orang yang makan orang. Dat zijn mensen, slechte mensen zijn mensen die mensen eten. Ya. Orang Mensen ya yang makan duit orang lain Die- itu jahat. het geld van andere mensen eten. Jahat, itu udah Dat is pasti. slecht, dat is Udah zeker pasti slecht. tidak diterima Dat zal zeker niet Dalam- ontvangen worden Kerajaan dalam surga. in het koninkrijk van God. Orang yang masih menyakiti satu sama yang lain. Zij die een andere pijn doen, Ya. Orang yang masih melecehkan Zij- Tuhan. die de Heer juist daar nog steeds aan beledigen. Jangan kira Denk niet Tuhan diam-diam aja di dat sini. Enggak, Pak. onze God juist stil blijft zwijgen. Hij zwijgt niet. Ya. Tuhan nanti satu waktu akan di Er zal dalam een tijd komen pengadilannya. dat Ja. straks wij voor zijn aangezicht komen. Nah, di sini ayat yang 28 mengatakan, nah di sanalah akan terdapat ratap dan gertak gigi. Vers 28. Ja, Apabila kamu akan melihat Abraham, Ishak, Yakub dan semua nabi di dalam kerajaan Allah, tetapi kamu sendiri dicampakkan keluar. Nah ini untuk orang-orang yang jahat. ja, en vers 70. En daar zal gejammerd zijn en tanden knarsen wanneer u Abraham, Isaac en Jacob en alle profeten in het koninkrijk van God zullen zien. Orang-orang yang termasuk golongan yang dimana mereka saat ini udah happy-happy saja, Ja, voor zij die allemaal alleen maar happy zijn, blij zijn nggak mau mengikuti en niet willen volgen penderitaan, het lijden, Injil, paket Injil het dari Yesus. pakket van het evangelie van de Heer Jezus. Kita nggak bisa pilih-pilih, Bapak Ibu. Wij kunnen niet Saya mau kiezen. ikut Yesus kalau saya cuma diberkati, selalu sehat, Ja, nggak susah. we kunnen niet kiezen van, nou ja, ik wil de Heer wel gaan volgen, maar zonder de problemen, de zorgen en de strijd. Itu bukan Injil yang ditulis di Dan hebben we het niet over het evangelie dat hier in de Bijbel staat geschreven Kalau worden. saudara ngikutin teologi kemakmuran ya, En als u de theologie gaat volgen, kemakmuran, welvaart, oh ja, de welvaart, teologi, de welvaarttheologie, teologi kemakmuran itu welvaarttheologie ya cuma diajarin, wordt alleen maar geleerd. ya, diajarin, Wordt alleen maar ya, geleerd. ikut Yesus De Heer Jezus volgen, berkat, dan ikut zal het Yesus gezegend sehat, worden. De Heer Jezus volgen, dan ikut word je Yesus gezond. bahagia. De Heer Jezus volgen, dan ben je juist gezegend of verblijd, verheugd. Tetapi sebenarnya, Maar eigenlijk, ya, kalau saudara pengen tahu sebenarnya als jullie bagaimana het weten, wat eigenlijk is, ngikuti Yesus, de Heer Jezus volgen, Ayo masuk golongan yang sedikit. ja, dan ga je dus naar die nauwe poort. Ayo masuk melalui pintu yang susah. Dan ga je naar die nauwe poort in. Itu yang harus kita lakukan. Dat is waarin wij dus moeten gaan amen. doen. Itu yang harus kita kerjakan. Daar is dus waar wij moeten gaan aan werken. Kalau kita mau memasuki pintu yang sesat, Als wij willen binnengaan in die nauwe poort, di mana nanti satu kelak waktu dat kita akan hidup dalam hadirat Tuhan. dat wij straks mogen leven Ja. in de aanwezigheid van God. Bapak Ibu, ayo kita camkan, Dus laten we het gaan onthouden, kita het bewaren saat ini kita benar-benar en dat we waarlijk sadari, bewust worden ya, jika kita mau masuk di dalam pintu yang sesat, Dat kita wanneer- mau hidup di dalam hadirat Tuhan. wanneer wij in die nauwe poort binnen willen gaan en waarlijk ook in God leven Kita willen mau leven. di mana nanti Tuhan akan menyambut kita. En dat we willen dat de Heer ons straks zal ontmoeten. Kita harus mulai dari Dan sekarang, moeten wij vanaf vandaag beginnen. ya,
untuk menyadari hal om bewust van mengenai worden kekekalan. wat betreft over de eeuwigheid. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en Mulai dari zusters. sekarang Vanaf vandaag kita harus memperkarakan moeten wij juist daarin gaan weten en daaraan toe werken. kekekalan. Het eeuwigheid. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en Ya, zusters. mulai dari hari ini, Vanaf vandaag, mulai di mana kita hidup vanaf wanneer wij leven sehari-hari, in onze bahwa dagelijks leven, kekekalan itu adalah satu hal yang fakta, yang nyata. Bapak dat Ibu. het eeuwigheid, dat is waar, dat is het bewijs. Karena kehidupan yang ada di depan mata kita Want het leven dat voor onze ogen is, itu semuanya sementara. dat is allemaal voor korte tijd. Semuanya fana. Dus alles is maar voor korte duur. Tidak ada yang abadi. Er is niks hier wat voor eeuwig Di is. dalam dunia ini tidak ada hal Hier yang op kekal. aarde is niet alles, is niet eeuwigheid. Er is niks eeuwigheids aan. Saudara, contohnya Bijvoorbeeld, broeders en zusters, bahwa tidak ada hal yang kekal dalam dunia ini. dat er niks Kita hier lihat voor eeuwigheid op aarde is. bencana alam. Dat kunnen wij zien aan de natuurrampen. Kita lihat Wij kunnen zien Venezuela yang Venezuela, ditimpa oleh bencana gempa bumi. ja, dat door aardbevingen. Sekarang sudah hampir 3.000 yang mati sudah. En er zijn nu al een aantal mensen komen te 3.000. overlijden, 3000 Belum lagi mensen. yang hilang mungkin sudah ribuan. En dan hebben we nog niet over mensen die ze nog niet hebben gevonden. Sekejap. En in een mum van tijd, Ya. Venezuela dirubah Venezuela is helemaal veranderd. menjadi sekarang negara En yang dat zij een land zijn geworden benar-benar mereka die waarlijk semua itu diizinkan Bapak Ibu. alles is toegestaan door de Heer. Peperangan, Oorlogen, sakit penyakit, ziektes, di mana semuanya itu pasti ada akhirnya. waar daar alles daarin is, er is een einde daaraan. Dan ini semua menjadi peringatan bagi kita En semua dit Bapak Ibu, alles, de gebeurtenissen, zorgt dus dat we daaraan herinnerd worden. bahwa kita harus sadar Dat wij bewust moeten worden bahwa satu waktu dat er een tijd zal komen kita akan masuk dat wij mogen dat wij binnengaan dalam dunia kekekalan. in het eeuwige leven, wereld, aarde. Dan di dalam kekekalan nanti Bapak En in die Ibu, eeuwigheid, broeders en zusters, masalahnya het probleem is, kita nggak bisa lagi bertobat di sana. dan kunnen wij daar niet meer tot bekering komen. Masalahnya Het udah probleem nggak ada is, lagi kesempatan er is daar dus geen yang gelegenheid dimana saudara waarin wij mau willen benar-benar bersungguh-sungguh waarlijk percaya dan mengikuti Tuhan. geloven en ook de Heer te ontmoeten, te begrijpen. Ya, mana ada orang yang udah mati Er is terus hidup niemand. lagi terus mereka ceritakan. Ja, er is ook niemand die komt te sterven en dan tot leven komen en dan gaan vertellen aan de overlevenden. Ya kan? Pasti banyak orang yang akan bertobat. Ja, er zal zeker dan, als het zo gebeurt, dan zal er heel veel mensen tot bekering komen. Sekarang kan masalahnya Maar het probleem belum nu ada orang is, yang bangkit dari mati er langsung is bilang, nog niemand die uit de dood is opgestaan en zegt dan, "Nah, justru ini yang membuat kita, ayo kita juist dit stuk is zorg dat menjadi wij takut Bapak Ibu. Menjadi daarin, gentar. juist daarin gaan beven. Menjadi di mana kita yuk mau sungguh-sungguh En dat we daarin juist waarlijk mau willen lebih lagi berwaspada, meer voorzichtiger, alerter zijn. mau lebih lagi mengerjakan keselamatan. Meer ook te jagen naar de behoudenis of de redding. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en Yang zusters. kedua yang harus En kita het tweede, lakukan, wat wij moeten gaan doen, ya, kalau kita mau memasuki pintu yang als wij sesat, in het nauwe poorten in willen, kita harus meresponi yang Yesus katakan bahwa kita harus sempurna seperti Bapa di surga pun juga dat wij sempurna. moeten zijn zoals wat de Heer Jezus zegt. Volmaakt zijn zoals de Heer Jezus ook volmaakt is. Sempurna itu artinya Dat betekent volmaakt zijn. kita melayakkan diri Dat we onszelf memiliki pikiran dan perasaan yang juga Yesus miliki. ook hebben, de gedachten en de gevoelens die de Heer Jezus ook heeft. Ya, kita upayakan En dat we dat ook daarin, untuk memiliki
perasaan dan pikiran yang juga dimiliki oleh Dat Yesus. we er ook die hebben en zoals de gevoelens en gedachten die de Heer Jezus ook heeft. Nanti presentasenya itu En antara dat zal die- saudara sama Tuhan. En dan zal die presentatie tussen u en God zijn. Nggak bisa saya bilang, Pak Dev ayo. En ik kan niet Sempurnanya mesti tegen sama saya sempurnanya. tegen Nggak bisa. broeder Dave zeggen van die volmaaktheid kan niet hetzelfde als mij Atau saya zijn. bilang ke Of ik zeg tegen broeder Rudy. mesti seperti saya. Het moet hetzelfde zijn zoals ik. Ya nggak Zoals bisa wij. Bapak Ibu. Dat kan niet broeders en zusters. Presentasinya De masing-masing. presentatie is voor een ieder voor zich. Ada yang 10%, Er is een 40%, 10%, 80. 40. Amin Bapak Ibu. Ya, seperti halnya kalau Zoals- kita mau mengangkat besi, ya kan? Als wij ijzer willen gaan dragen, Udah pasti dan zal zeker, Rudy bisa 200 kilo. dan zal broeder Rudy juist die ijzer meer kunnen dragen dan 200 kilo. dat wij het kunnen dragen. Dus 200 kilo dragen. Lah saya 40 kilo udah sepoyongan Bapak Ik Ibu. 40 kilo, ja dan ga ik al helemaal wankelen of is voor mij niet te doen. Ngerti ya? Nggak bisa. Dat kan niet. Mesti latihan dulu kalau Dan saya moet je eerst mengangkat gaan 200 kilo. trainen. Als ik die zware gewicht wil gaan dragen of Saya nggak bisa tiba-tiba tubuh saya seperti Pak Rudy. Udah. ik kan niet dat mijn lichaam opeens net als broeder Rudy zou zijn. Ini pabriknya begini. Dit is nou eenmaal mijn fabriek. Amin. Amen. Nah, jadilah sempurna seperti Wees Bapamu volmaakt zoals een sempurna vader die volmaakt is di surga. in de hemel. Amin Bapak Ibu. Amen broeders en zusters. Dan itu En dat bisa dilakukan Bapak Ibu. gedaan worden. Ya. Jangan nanti udah di surga kalau kita En denk sempurna. niet dat we het moet niet zo zijn dat als we in de hemel zijn, dat zijn we van. Di sini dulu harus sempurna. Eerst moeten we hier zijn volmaakt. Ya. Kalau tampang saudara nggak sempurna, bagaimana nanti di surganya? Als we Semua nu pada niet hancur volmaakt zijn, kalau hoe saudara dan? hadir di surga. Hoe dan in de hemel straks? Dan zal iedereen vernietigd zijn hier in de hemel. Ya, yang terakhir Bapak Ibu. Het laatste, Ya, broeders en ayo kita zusters. catat sama-sama ya. Laten we het samen Jadi erin kalau zetten kita of mau schrijven. memasuki pintu yang Dus sesat, als wij in die smalle, nauwe poort willen. kita mau di mana kita berwaspada, En dat wij dus juist waakzaam moeten zijn, kita willen zijn. mengejarkan keselamatan kita. En jagen naar onze redding, behoudenis. Ya Bapak Ibu, kita mau Mengikuti jejak Tuhan En we Yesus. willen de stappen van de Heer Jezus, de weg van de Heer Jezus volgen. Kita harus memaksimalkan potensi kita Dan moeten masing-masing wij onze potentie maximaliseren untuk memuliakan Tuhan om onze Heer juist te verheerlijken. dengan bertanggung jawab. Met verantwoordelijkheid, broeders en Dengan zusters. bertanggung jawab. Met masing-masing. verantwoordelijkheid. Ya, kita sebagai makhluk Wij als wezen, manusia itu mens, jauh beda dengan makhluk binatang Bapak Ibu. er is een totaal ander verschil met de wezens van het dier. Sorry, maaf saya katakan Mijn bukan saya excuses samakan, wat ik zeg. bukan saya Ik samakan ga me niet manusia vergelijken sama binatang, met enggak. een mens en een dier. Tapi manusia itu, Maar de mens kelebihan manusia is itu, meer de mens. ya kelebihan dari makhluk manusia, Het meerder van de mens als wezen, kita sebagai ciptaan, als wij schepper van God, yaitu di mana kita ini is dat wanneer wij punya moralitas, een moraliteit hebben. ya moral. Manusia punya moralitas. De mens is voorzien van morele. Amin Bapak Ibu. Binatang nggak ada moralitas. Mereka nggak De dieren miliki. hebben dat niet. De Mereka moraal. hanya memiliki pikiran Ze perasaan. hebben alleen maar gevoelens en Tapi kita gedachten. ini diberikan moral. Maar ons is dus dat morale gegeven. Tetapi di dalam Maar moralitas door die moraal, itu ada yang Daar is. namanya tanggung jawab. daar zit dus de verantwoordelijkheid. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Ya. Jikalau kita mau hidup sehat, Wanneer wij gezond willen leven, ayo kita menjaga laten tubuh wij dan kita, waken over onze lichaam. Dan berolahraga. gaan we sporten. Ya, saya setiap hari Elke diingatin. dag word ik aan herinnerd. Ya, sama coach. Door Ayo, mij. kalau bisa nasi Als het jangan kan. banyak-banyak. Rijst, niet veel rijst eten. Tapi susah, Maar het is moeilijk voor mij. Ja. Voor hen. susah. Moeilijk. Eerder moeilijk Ya. om geen rijst te eten. Kalau makan nasi Want als ik geen rijst eet, ada sih nasi coklat, nasi ja, er is wel hitam, andere nasi- rijst.
Tapi saya maunya yang putih. gezondere rijst, maar hij wil meer rijst, dat witte rijst. Ya nggak usah jasmin, nggak usah apa. Je hoeft geen jasmijn Yang rijst. penting nasi Het putih. belangrijkste is het witte rijst. Ya, tapi saya diingetin terus. Maar ik word steeds aan herinnerd. Ya, kalau kebanyakan nasi Als hij veel rijst, witte rijst eet, diabetismu. dan word je diabetes juist meer. Ya. Tapi bisa Maar kan. dikompensasi Ja, dengan je kan het gaan olahraga. met sporten. Iya kan, bergerak. Jadi habis makan, Bewegen, dus na het eten. saya disuruh jalan kaki, saudara. Jalan setengah jam. Karena kenapa? Nanti nasi putihnya menjadi energi. Iya kan? Itu tanggung jawab. Na het eten zeg ik dan, we gaan lopen. Dan gaat die rijst, Mau umur panjang, mau Wil je- sehat-sehat, wil je lang leven, wil je gezond leven, mau jaga kesehatan, waak dan over je gezondheid. ya supaya kita nggak sakit. Zodat wij niet ziek worden. Kalau kita mau Als wij willen hadirat Tuhan setiap hari dalam hidup kita. dat de aanwezigheid van God altijd in ons leven aanwezig Ini is. saya juga belajar, Bapak. En dit is ook dat ik zelf Saya leer. belajar Ik leer untuk mempraktekannya ya. om het in praktijk te brengen. Elke dag bidden, Setengah jam baca een half firman. uur en dan het woord Memang lezen. kalau mula-mula itu waduh, Vanaf bosan. het begin, ja, is het wel, dan ben je al een beetje beu. Udah berdoa nggak tahu lagi mau Ja, doain en dan apa. heb je al gebeden, dan weet je niet meer wat je moet bidden. Tapi kok udah nggak tahu lagi kita mau ngomong apa sama Maar als je niet meer weet wat je voor God moet gaan tot hem bidden, dan ga je zingen. Nyanyi itu juga doa. Dat zingen, dat is ook hetzelfde als bidden. Berikan aku Tuhan. Kita tanya Tuhan. Wij vragen aan de Dengan Heer lagu-lagu met de liederen yang kita hafal. die wij uit onze hoofd kennen, Ya, saudara. broeders en zusters. Saudara, lagu apa aja yang Wat voor saudara lied dan ook, Tuhan taruh di hati dat de saudara. Heer in onze hart Nyanyikan. legt, dat u gaat zingen. Ya, itu pun juga Ook dat suatu cara is een di mana manier kita mengundang hadirat waarin Tuhan. wij de aanwezigheid van God gaan uitnodigen. Sehingga Bapak Ibu Dat, broeders en zusters, hidup iman kita ini het leven, het nggak geloof, monoton gitu. dat het geloofsleven dus niet een monotoon, dus niet eentonig wordt. Ada dinamisnya. Dus er is een dynamiek Dinamik mengikuti Tuhan. de Heer te volgen. Ada spirit Er is een geest yang di mana aduh kayaknya waarin saya nggak ketemu kalau saya tidak apa namanya prime time sama Tuhan tuh nggak enak. ja, waarin je dus ook het gevoel steeds krijgt van, oh ja, wanneer ik God niet tot hem komt, ja, er is een soort leegte. Dan ini harus kita latih En dari dat is sekarang, Bapak waarin Ibu. wij dus vanaf vandaag ook daarvoor moeten trainen. Sehingga Bapak Ibu Dat zelfs, nanti broeders en satu zusters, waktu kalau dat di straks, dalam kekekalan wanneer straks in de eeuwigheid, kita udah gak kaku lagi. dan zijn we niet meer, is het niet meer voor Stijf. ons, Ja, dan is stijf. het voor ons niet meer vreemd, Gak dan zijn we kagok. niet stijf meer. Gak kagok lihat tetangganya, waduh kok enak banget ya kalau Ja, en dan kijken we niet meer bij de buren van, oh jee, wat fijn zeg, nanti hoe die mee omgaat. tetangga saudara, oh ya En dan karena zal- saya udah latihan dulu di dunia. Ja, omdat wij dus al vanaf dat we hier op aarde hebben geleefd, dat we al getraind zijn. Karena Of waktu di getraind dunia hebben. saya jalannya sesak terus, Ja, omdat toen ik saya menderita terus. in de wereld dat ik toen leefde, was ik alleen maar aan het lijden. Selama di GSKI, En zolang ik toen bij GSKI, lagunya cuma Ja, de Tuhan. de liederen zijn alleen maar herstel mij, heren. Iya kan? Gak apa-apa saudara. Maar dat geeft niet, broeders en Penderitaannya zusters. kita Het lijden rasakan dat wij moeten ervaren itu tidak melebihi dari is niet kekuatan meer kita. dan onze eigen kracht. Baik, kita Laten masuk wij dalam pejabat kudus. Binnengaan in het Saya undang Mas Andreas untuk maju. avondmaal en ik nodig broeder Andreas Kita uit. siapkan hati Bapak Laten Ibu, we onze hart klaarmaken, broeders en juga siap ada zusters. di rumah. Ook zij die thuis zijn, Kita bersama-sama dat wij samen di dalam pejabat kudus. in het avondmaal, Kita merenungkan dat we gaan
gaan overdenken. Dan setiap kebaikan Van de goedheid Bapa di surga Onze Vader in de yang hemel. mengutus anak die tunggalnya zijn enige geboren zoon heeft gezonden. yang memberikan nyawa En die zijn lichaam heeft gegeven. bagi kita semua. Voor een ieder van ons. Bapa, kami ucap syukur, terima Vader, kasih wij danken u. atas firman yang sudah kami Voor het dengar. woord dat wij mogen Dan horen. terima kasih Bapa Surgawi En dank u wel, atas Vader in de yang hemel. dimana kau mengingatkan setiap dari kami Dat u aan een ieder van ons heeft aan herinnerd. bahwa hal kekekalan Dat het eeuwigheid adalah sesuatu yang nyata bagi kami. is het ware, het bewijs. Dan kami mengucap syukur, terima kasih En wij danken u bahwa yang kau firmankan pagi hari ini itu dat het woord, Heer, dat u dat zo boleh waarschuwt. menjadi bagian di dalam kehidupan En dat kami. het een deel mag zijn in onze leven. Karena itulah Yesus mati untuk kami, En dat is dat de Heer Jezus voor een ieder van ons is gestorven. memberikan nyawanya, En zijn lichaam heeft gegeven. mengosongkan diri, En zichzelf weer heeft gegeven. menanggalkan kehormatannya En al zijn eer heeft losgelaten. demi nyawa Enkel hidup alleen kami. voor onze leven. Dan kami mengucap syukur, terima En kasih wij Bapak, danken u, Vader in de hemel. atas firman yang sudah kami Voor dengar. het woord dat wij mogen horen. Dan hamba-Mu En uw dienstknecht terbatas is beperkt. dan berhenti sampai En ook saat ini, dan hamba berdoa kiranya Roh Kudus, En dat uw dienstknecht, Heer, bidt dat de Heilige Geest guru kami yang mulia, onze docent, leraar, yang akan membawa kami, die ons kami brengt, dididik, dihajar, opdat wij opgevoed mogen worden en gestraft mogen zijn. dan saat ini kami ingin mengambil bagian di dalam perjamuan kudus. En wij mogen deelnemen aan de avondmaal. Kau telah mensucikan kesalahan kami melalui firman-Mu. U heiligt en reinigt ons, Heer, door uw woord. Dan biarlah setiap perjamuan kudus roti yang menjadi lambang dari Tuhan, En dat de avondmaal, het brood dat symboliseert uw lichaam. dan anggur yang menjadi lambang dari En darah. het wijn dat symboliseert uw bloed. Pagi hari ini kami Dat vandaag, mengambil bagiannya. dat wij daar deel mogen nemen. Kami juga berdoa En wij bidden bagi yang saudara teman-teman kami yang saat ini sedang sakit juga, voor hen die ziek zijn. melalui perjamuan kudus ini Yes. kami membawa mereka Tuhan. Door het avondmaal, wij brengen hen, Heer. Yang kau juga akan menjamah melawan Dat u ook over hen zal mereka yang saat ini waken. sedang sakit penyakit. Zij die ziek zijn. Mari Bapak, kau juga berbicara ya Tuhan. Dat u ook daarin hen, Heer, zal daarin helpen, Heer, ondersteunen. Bapak Ibu boleh mengambil roti dan U mag het brood en de wijn setelah nemen. itu saudara boleh bangkit berdiri. En dan mag u opstaan. Mari kita nyanyikan lagu ini Bapak Ibu.
behoren bij u. Kepada Tuhan kami Yesus Tot Kristus, de Heer Jezus Christus. yang dimana telah menyerahkan nyawanya bagi Die zijn setiap lichaam dari kami. aan een ieder van ons hebt gegeven. Terima kasih atas tubuh yang telah kau serahkan, Dank u wel voor het lichaam dat u heeft gegeven. darah yang telah kau curahkan En bagi het setiap dari bloed dat u aan een ieder van ons heeft laten stromen. dan keselamatan yang kau berikan bagi kami. En de behoudenis die aan een ieder van ons hebt Terima kasih gegeven. atas karya penebusanmu di Golgota. Dank u wel, Heer, voor het werk van de verlossing, Heer, dat u aan de Golgotha heeft gegeven. Dan biarlah melalui pujaman kudus pagi hari ini, En door het avondmaal vandaag, Heer, Engkau memulihkan setiap dari kami. maakt u ieder van ons, Heer, dat wij verheerlijkt worden, Heer. Kami secara jasmani dan rohani, Wij als geestelijk, Heer, als fysiek, Heer, Kau pulihkan pagi hari. dat u ons doen herstellen. Sehingga Bapa Surgawi, Dat u, Vader in de hemel, roti yang menjadi lambang dari tubuhmu, en dat het brood dat symboliseert het dan lichaam anggur yang menjadi lambang dari darah, en het wijn dat symboliseert uw bloed pagi hari ini vandaag di dalam nama Tuhan kami in de Yesus, naam van onze Heer Jezus. seperti firman Tuhan mengatakan, sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu jemaat Rotterdam telah kuterima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti, sesudah itu ia mengucap syukur atasnya, memecah-mecahkan dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu, berbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Om wat het woord heeft gezegd, want ik heb van de Heer ontvangen wat ik ook heb overgeleverd, dat de Heer Jezus in de nacht waarin hij werd verraden, brood nam en nadat hij gedampt had, brak hij het en zei, neem, eet dit in mijn lichaam dat voor u gebroken wordt. Doe dat tot mijn gedachtenis. Mari Bapak Ibu kita angkat roti di tangan kanan atas kita. Laten wij het brood nemen aan onze rechterhand. Bapak di surga kami ucap syukur, terima kasih. Vader in de hemel, wij danken u. Terima kasih atas anakmu yang telah kau utus bagi kami. Dank u wel voor uw zoon dat u aan ons heeft gezonden. Terima kasih Tuhan Yesus atas karya penebusanmu, Dank u wel, Heer Jezus, voor het werk aan het kruis. yang dimana engkau telah mati di Kalvari, Dat u aan Calvary, Heer, is di gestorven. atas kayu salib. Aan het kruis. Engkau telah menyerahkan tubuhmu. Dat u uw lichaam heeft gegeven. Dan pagi hari ini kami percaya jika kami memakan roti yang menjadi lambang dari tubuhmu ini, En wij geloven vandaag dat wanneer wij het brood nemen, dat symboliseert kami akan memperoleh kesembuhan ilahi. dat wij het goddelijke genezing mogen ontvangen. Setiap sakit penyakit Elke terjamah, ziektes, Heer, dat u dat zal aanraken. kami akan dilepaskan dari segala kutuk, En dat we bevrijd en verlost mogen worden van elke vloek. setiap kutuk dosa, Elke vloek van kutuk zonde. keturunan, En elke vloek, Heer, segala macam kutuk en welke vorm van een vloek dan ook. telah kau lepaskan Dat u kami. het ons daarin zal doen bevrijden, verlossen. Dan kami akan memperoleh hidup yang En kekal. dat we een eeuwige leven mogen ontvangen. Dan inilah tubuh yang menjadi lambang dari En dit is het lichaam dat symboliseert. roti yang menjadi lambang dari tubuh Kristus. Het brood dat symboliseert het lichaam van Christus. Mari Bapak Ibu kita makan Laten wij, broers en zusters, eten. dalam iman dalam. In het geloof in de naam van de Heer Jezus. Demikian juga yang mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru di mana yang oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Zo nam hij ook de drinkbeker na en gebruikte van de maaltijd en zei, deze drinkbeker is het nieuwe testament in mijn bloed. Doe dat zo dikwijls als u drinkt tot mijn gedachtenis. Mari Bapak Ibu kita angkat cawan anggur Laten wij een beker nemen. yang menjadi lambang dari darah Kristus. Het wijn dat symboliseert het bloed van Jezus. Bapak akan ucap syukur, terima kasih. Vader, wij danken u. Terima kasih Tuhan Yesus Dank u wel, Heer Jezus, atas karyamu di voor het Golgota, werk aan Golgotha, di atas kayu salib, aan het kruis. atas penderitaan yang kau berikan, Lijden dat u heeft gegeven. atas darah yang telah kau curah. Dat bloed dat u heeft gegeven. Dan kami percaya jika kami minum anggur yang menjadi lambang dari darah, En wij geloven dat wanneer het wijn drinken, dat symboliseert uw bloed. darah yang telah dikorbankan Het bloed
dat is geofferd. yang telah dicurahkan oleh Tuhan En Yesus door de Heer Jezus is gegeven. penuh dengan pengampunan. Vol is van vergeving. Darah perjanjian yang ditumpahkan oleh Tuhan Het Yesus belofte bloed dat is gegeven door de Heer penuh Jezus. kuasa kehidupan. Vol is van het kracht van het Sehingga leven. alam maut tidak dapat menguasai Dat umat. zelfs de dood niet kan heersen over het volk. Dan inilah anggur yang menyelambang dari En darah het is het Kristus. wijn dat symboliseert het bloed van Jezus. Mari jemaat Tuhan kita Laten wij, gemeente van God, dengan drinken iman di dalam met nama Tuhan. geloof in de naam van Jezus. Mari kita sejenak memuji Tuhan. Haleluya, gloria, haleluya, haleluya. Kami mengucap syukur. Bapak, matriakanlah pagi hari ini Wilt u het verwelkstellen, heren, perjamuan suci ini ya Tuhan. deze heilige Dan avondmaal. akan kami bawa di dalam setiap kehidupan En kami. dat wij het brengen in ons leven. Dan kami dapat mengatakan En dat wij kunnen zeggen, segala perkara dapat kutanggung in alles, heren, wat wij meemaken, di kunnen wij dalam Tuhan dragen. kami Yesus In de Heer Jezus, yang memberikan kekuatan bagi die ons voorziet van de kracht. ubah setiap hati kami Verandert onze hart. untuk lebih mengasihi. Om meer uw lief te hebben. Jadikan kami untuk di mana kami mengutamakan Yesus Dat wij de Heer Jezus als eerste plaats zetten. lebih dari dunia. Meer dan de wereld. Mari Bapak Ibu kita nyanyikan refnya saja. Dat alleen de refrein zingen. Ku ingin engkau saja. Amin. Tinggal dalam kehendak rencanamu. Isahkan diriku dari dunia ini. Semakin ku nampak keadaannya. Sekarang kita katakan yang ku ingini. Yang ku ingini engkau saja. Tinggal dalam kehendak rencanamu. Pisahkan diriku dari dunia ini. Semakin ku nampak rencanamu. Oh Tuhan Yesus. Oh Tuhan Yesus, kerinduan hatiku. Jangan jadilah tak milikku. Dari dalammu aku akan dunia. Di matamu engkau Oh Tuhan Yesus, kerinduan hatiku. Bapak di ujung ibadah kami Vader, aan het einde van de dienst pagi menjelang siang kami ingin mengucap syukur terima kasih willen wij u danken atas pimpinanmu yang voor uw Tuhan leiding, Heer, dari awal sampai akhir. vanaf het begin tot het einde. Setiap puji-pujian penyembahan Elke lofprijs en aanbidding. firman-Mu yang sudah kami dengar Het woord dat wij hebben mogen dan horen, juga perjamuan kudus maar ook de avondmaal. dan kami membawa hal ini En we brengen dit alles di dalam setiap kehidupan dari in, ons, anak-anak. in het leven van uw kinderen. Kiranya Engkau akan menjaga melindungi langkah-langkah kami. Dat u elke stappen van ons, Heer, zal daarin leiden. Kiranya di dalam
maand, in de maand juli. Dan dalam setiap duka kami masing, En in onze drukke agenda, Heer, kami percaya, geloven wij tanganmu juga akan dat uw handen, Heer, bersama-sama dengan kami. dat uw handen ook, Heer, samen met ons wil zijn. Di keluarga kami, In onze gezin, rumah tangga, pekerjaan, onze werk, apapun yang kami lakukan, in alles wat we ook doen, Heer. kiranya Engkau bersama-sama dengan kami. Dat u met ons zal zijn, Heer. Kami juga membawa rencana kami untuk minggu depan, En we willen onze plannen ook voor volgende week, untuk Heer. familiedag Voor de familiedag, Heer. 2026. 2026, Heer. Kiranya Engkau akan memberikan udara cuaca yang Dat bagus. u een mooie weer voor ons zal dat voorzien zijn, Heer. Sukacita kami bersama-sama Blijdschap, ya Heer. Tuhan. Dat we samen zijn. Untuk kami, untuk dimana kami sebagai anak-anak, kami boleh berkumpul bersama. Dat wij als kinderen bij elkaar mogen komen. Kami berdoa juga untuk setiap keberadaan kami. En Heer, we bidden ook voor ons Kami aanwezig membawa zijn. juga untuk Ibu Abed. En Kami zuster berdoa, Ahmed, Heer, doa, brengen wij ook in uw handen, Heer. En bidden wij ook. kiranya juga tanganmu saat ini Opdat ook uw handen, melawat Heer. menjamah Dat u ook haar zal aanraken, Heer. dari Awet. Van zuster Ahmed, Heer. Tuhan berikan penghiburan, Dat u- berikan kekuatan yang baru, Een nieuwe kracht en een troost, Heer. dan kami serahkan Awet En we leggen di dalam tangan kuat kuasa. in de machtige hand van u, Heer. Juga Kees, En juga ook bidden wij voor broeder berikan Kees. kekuatan bagi dia. Dat u ook hem zal voorzien van nieuwe kracht. Dan setiap dari kami, En in ieder van ons, tidak ada kecuali satu siapapun, wie dan ook, Heer. kami yang ada di online, Wij die hier fysiek aanwezig zijn, Heer. Bapak akan menjamah, Of online zijn, Heer. Dat u ook hen zal aanraken. merawat anak-anak. Over uw kinderen ontfermen, Heer. Terima kasih Bapak Surga. Dank u wel, Vader in de hemel. Kami berdoa untuk fellowship kami sebentar. En we bidden ook voor onze samen zijn straks, Heer. Dan jika kami pulang ke rumah kami En masing-masing, wanneer wij huiswaarts gaan, kira penyertaan tangan Tuhan dat de handen van u, Heer, melingkupi setiap dari kami. over het ieder van ons zal ontfermen. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Dan saat ini kami ingin mengangkat tangan ke atas. En de Heer, we richten onze handen naar boven. Bapak Ibu Saudara boleh mengarahkan U mag uw handen, hati ke surga. uw hart richten naar de hemel. Karena Bapak di surga akan memberkati. Want de Vader in de hemel zal u gaan zegenen. Malah berkat dari Bapak di surga. Ontvang de zegen van de Vader in de Pulang hemel. dengan kami sejahtera. Ga heen met vrede. Kasih karunia dari Tuhan Liefde Yesus. en genade van de Heer Dan Jezus. persekutuan bersama-sama dengan Roh Ook Kudus gemeenschap met de Heilige Geest. boleh menyertai saudara. Dat over een ieder van ons zal ontfermen. Vanaf vandaag Sampai selama-lamanya. tot in eeuwigheid. Dalam nama In Tuhan de Yesus. naam van de Heer Semua kita Jezus katakan, zeggen wij Amen.